Verliezen hier stien hier nog vertuut deze kassen onder de Jeltingalaan in Boetenpost. Nu wordt de trein klaarmaken voor de bouw van een nieuwe woonwijk met 32 huizen. Dat is vooral te danken aan de inzet vanuit het eigen dorp. Ik ben vanuit Boetenpost heel blij dat wij deze stap maken kunnen. Dat er toch bij bouwwerk in Boetenpost, want de afgelopen 10 jaar is er bijna net een winning bijkwamen in Boetenpost. En dat we nu weer de winningbouw loslutsen hebben, dat is een boppenslag voor Boetenpost. Er wienen hier een linoplan van nieuwe huizen op het kassencomplex. Maar die ontwikkeling kwam net van de groen. Er wie geen romte, vanuit de gemeente en de provincie. De tijden zijn intussen verloren. Projectontwikkelder Geert Veenstra, de eigenaar van de Groen, is wijs dat er nou eindelijk perspectief is. Deze gemeente is min of meer en het dwongen eigenlijk het dorp zelf om heel creatief nou om te gaan met de mogelijkheden die ze hier. We zijn nog steeds heel blij, net alleen op het commerciële oogpunt, maar dat we toch het vorm gekregen hebben dat er wenningen komen. Dat is het dorp behoefte om. De woningen die gebouwd worden, die zijn gebaseerd op de behoefte hier van Boetenpost. Dus dat is 200 in kap, wat starterswinningen en een paar vrijstaande winningen. Dus gemêleerd en echt waar de behoefte aan is in Boetenpost. Nevens de initiatiefgroep in Boetenpost is dit nog maar het begin. Want er moeten de komende jaren nog volle meer huizen gebouwd worden. Net alleen in Boetenpost, maar ook in Oorendwarpen. Men leunt nog te vol achterover. Het Rijk bepaalt, de provincie bepaalt, de gemeente bepaalt. Maar uiteindelijk, waar gaat het om? Het gaat om de mensen die graag in het dorp wonen willen. We zijn succesvol geweest in Friesland, vooral de Lietzere kernen en dorpen. Ik denk aan dit initiatief een voorbeeld nemen kunnen. Dus het moet vooral uit het dorp zelf komen. Het is de bedoeling dat de huizen beginnen om hier in de verkeer komen kennen. Of starters er dan echt wat aan hebben, dat hing het vooral van de bouwkosten af.